Ja, je had me misschien bijna niet herkend, maar ik ben het gewoon, Jeroen van de Cadeauning. Zo, ik even mijn eigen bril op, kan ik je ook weer zien. Daar zijn we. De zwarte balkbril van de Cadeauning. Een leuk cadeautje op festivals of in feestjes. Als je niet zozeer herkend wil worden, maar wel een beetje op wil vallen. Ook een leuk cadeautje om weg te geven. Het is niet zo heel duur. Dus dan kun je hem ook gewoon kopen zonder gelijke lening af te sluiten. De kwaliteit is ook prima. Nou, dat is ook wel belangrijk. Dus je kan hem gewoon de hele dag opzetten en lekker dansen, zonder dat hij van je hoofd afvalt. Pas wel op dat je er niet op gaat zitten, want het is uiteindelijk gewoon plastic. En dat zal het niet zo fijn willen, maar ja, een gewone bril vind ik dat ook niet fijn als je daarop gaat zitten. Je kan ook gewoon incognito browsen naar onze website, decadoning.nl, en daar kan je hem bestellen. Als je dat doet, helemaal prima natuurlijk. Laat wel je gegevens achter, zodat wij naar het juiste adres kunnen sturen. Alvast bedankt.